Harmonie Sint-Gertrudis had je het vroeger en nu heb je het klank. Waarom is dat veranderd? Ja, waarom is dat veranderd? Dat is eigenlijk het resultaat van veranderingen die we door hebben gevoerd. Vanaf 2021, toen hebben we een plan gemaakt van wie we met veranderende omstandigheden om moesten gaan. En dat heeft uiteindelijk in 2023 tot en nu je naam geleid. Want de vereniging zelf bestaat vanaf 1899, voortgekomen uit de schutterie, dan als fanfare, toen de harmonie geboren en nu dus de muziekvereniging. Hoe heb je afscheid van genomen? Ik heb afscheid genomen van typische harmoniebezetting, officieel eigenlijk. We hebben afscheid genomen van uniformen. Tenminste, standaard uniformen, zeg maar. En we zien nu uniformen klein overstappen. Wie de jeugd heeft de toekomst, wie gaat je daarmee doen? Nou ja, vroeger was de aanwas in de harmonie toe qua uit de jeugd, zeg maar, was groter als wie het nu tegenwoordig is. We hebben nog steeds aanwas uit de jeugd, maar die is vele malen kleiner als wie het vroeger was. Wie lang best wel lid? Ik geloof een jaar of 15. 15, dus de Hubs Harmonie Sint-Gertrudis nog metgemaakt. Ja, zeker. Ja. En hoe heb je het klank? Ja. En hoe best lid van de muziekcommissie of voorzitter zelfs? Ja. Ik was al lid van de muziekcommissie al een paar jaar. En sinds een jaar, denk ik, 1,5 ben ik voorzitter. We proberen wat meer de lichtere muziek op te zoeken, de wat bekendere stukken. We proberen qua locatie ook iets laagdrempeliger te haaien, zoals hier op de Merkt in Bezel. We hebben een jaar of 2, 3 geleden een tuinconcert gedaan. En we proberen samenwerking te zoeken met andere verenigingen om het allemaal wat lichter en toegankelijker te haaien. Muziekvereniging Klank met een Q op het einde. En het is bewust muziekvereniging. Waarom niet meer harmonie? Nou, dat hebben we inderdaad bewust gedaan, omdat we in dat plan wat we toen gemaakt hebben, dat we eigenlijk constateerden dat een harmonie, een fanfare, dat die toch eigenlijk een oudbollig imago hebben. En dat imago, daar dachten we, daar moeten we iets aan proberen te doen. En een van de manieren daartoe is om het in plaats van een harmonie of fanfare een muziekvereniging te gaan nemen. Maar ook met de insteek van, dan is er wellicht in de toekomst mogelijkheden om andere soorten instrumenten en zang toe te laten bij die vereniging, in plaats van de traditionele harmonie- en fanfare-instrumenten. Betekent het ook dat er mensen in het dorp zijn die accordeon spelen, kunnen die dan bij Klank? Ja, als die dat willen doen, dan gaan we zeker kijken naar wat de mogelijkheden zien en welke muziek dat erbij past, zodat we die combinatie kunnen maken. Geeft deze muziekvereniging ongeveer op concours? Nee, we gaan, het concours dat is verleden tijd voor Oostvereniging. En dat voorzien er vanaf ook, omdat zoveel muzikanten ingelend zo moeten worden. En wat ze dan op een concours aan prestatie neerzet, dat is dan eigenlijk nimmer het resultaat van de vereniging met eigen leden. Maar dat is eigenlijk een resultaat zoals dat uit een projectorkest voortkomt. Jij bent nieuw lid. Ja, ik ben het meest recent ingekomen lid hier. Een jaar of 3 geleden. En van waar ben jij lid geworden van deze club? Ik kom uit Waddinxveen voor oorsprong en daar ben ik jaren lid muziekschool gezeten en ook optredens gedaan. En toen we hier kwamen was lid worden van een kapel een hele makkelijke manier om te integreren in de gemeenschap. Dan maakt het eigenlijk niet uit of het een harmonie is of een muziekvereniging. Nee, je wordt ergens lid van, want dat geldt overal als je wilt integreren. Je wordt ergens lid van en dan leer je mensen kennen. Ze komen niet naar je toe, je moet wel zelf naar buiten gaan. Ja. Maar goed, muziek is dan ook een mooie manier om iets samen te doen. Het vaandel, zie ik ook nog eens meer? Nee, dat hebben we eigenlijk als een van de laatste dingen eigenlijk zo'n beetje afscheid van genomen. En daar hebben we een paar locaties voor bedacht eigenlijk. Dat we de 2 vaandels van de harmonie staan nu in de kerk. Maar we willen vooral muziek maken wat de leden leuk vinden. Daar gaat het dus op de eerste plaats om. Want we zijn maar gewoon een amateuristische hobbyvereniging. En dan steeds plezier maken met elkaar. Dat staat op de eerste plaats en dat staat bovenaan. Het je dirigent wel nog dirigent? Dat heet nog altijd dirigent. Ja, dat heet nog altijd dirigent. Daar verandert niks aan. Is toch ook een oudbollige nou? Ja, dat misschien wel, maar voor ons is dat gewoon René. En of er dan dirigent of gedangensvuur staat, dat maakt niet zoveel uit. Langer maar klinkt. Precies.
Met een Q. Ja.